Goedenavond beste kijker, welkom bij Scheldemondig, ons wekelijkse praatprogramma. Vanavond de gast meneer Martis van Emergus. Wat dat betekent vertelt hij straks. En Urmelon, we kennen elkaar 3 jaar, want je bent teamcoach bij de BW Beschermd Wonen in Oostburg. En daar gaan we over praten vanavond, over de psychiatrie. Maar allereerst wil ik je vragen, wat wil je vertellen over je leven voor en naast de psychiatrie? Nou, Frits, allereerst bedankt voor de uitnodiging. En wat wil ik vertellen voor en na de psychiatrie? Voor de psychiatrie, ik ben zoals je goed zei al 3 jaar teamcoach van het Beschermde Woonforum hier in Oostburg. En daarvoor heb ik een goede 8 jaar in de sportschool gewerkt. En niet zomaar een sportschool, maar een sportschool met heel veel groot klantensysteem. En daarbij hebben we ons voornamelijk gefocust op de doelgroep die het normaal gesproken niet kan. En na een goede 6 jaar wou ik iets meer doen, maar wat precies wist ik niet. Maar wat is je passie dan? Mijn passie, mensen helpen, hè? Ja, dat weet jij als geen ander, denk ik. Ja, geef het toe. Ja. Ja. En ik heb, na 6 jaar heb ik specifieke opdracht gehad vanuit de gemeente uit. En en ik ben verliefd geworden op de doelgroep. Een sollicitatie gestuurd naar de Zeelsgronden. Heb ik 1 jaar gewerkt, helaas is dat niet mijn ding geworden. En overgestapt naar Emergus, waar ik met heel veel plezier mijn passie kan uitoefenen. En wat betekent Emergus? Letterlijk of bedoel je? Zowel letterlijk als figuurlijk. Ja, wat betekent Emergus? Misschien wil jij dat vertellen? Nou, ik weet alleen maar dat het van Luctor et Emergo daarop lijkt. Ik kom boven, maar Emergus is jij komt boven. Ja. En dat vind ik heel mooi. Dat vind ik een hele mooie ook, inderdaad. Ja. En dat, hoe ik het dan opvat is het wel iedereen kan iets mankeren, kan iets mee gebeuren, waardoor je het eventjes wat minder ziet zitten of bepaalde problemen zijn. Maar het is maar net hoe je daarmee omgaat en hoe je omgeving jou helpt om er weer bovenop te komen. Ja. Voor we daarover doorgaan, nog even je leven naast de psychiatrie. Naast? Ja, wat wil je precies weten? Ben je getrouwd? Heb je kinderen? Nou, ik heb een vriendin. Ja. En ik heb een zoontje van 8 jaar, sinds vorige week. En mijn vriendin heeft een dochtertje van 5 jaar. Dus we zijn een samengesteld gezin. We wonen samen in Filipijnen. Een prachtig dorpje. Ja. Ik heb het heel erg naar mijn zin. Zeeuws-Vlaanderen. Zeeuws-Vlaanderen, ja. Daarnaast, ik voetbal graag. Ik heb foto's gezien, ik weet niet meer waar. Ik hoop in de krant. Ik heb waarschijnlijk gegoogeld. Oké, dat zou ook best wel kunnen. Ja. Ja, ik voetbal al een jaar of 14 in Axel. Ja. Van 1 jaar in Terneuzen, maar voornamelijk ben ik wat dat betreft wel een Axelaar. En Je bent nog niet doorgestoten naar Goes? Nee, en dat gaat ook niet meer gebeuren. Ik ben bijna 30 jaar. Ik voetbal voor mijn plezier. Ja. Lekker in de buurt. Oké, laten we het dan hebben over de psychiatrie. Wat is de stand van de psychiatrie op dit moment? Wat is de stand? Ja, landelijk gezien weet ik het niet echt. Wat ik heel erg opvallend vind is dat de doelgroep wordt steeds jonger. En steeds meer, de doelgroep wordt ook steeds groter. En vanuit de overheid is er uitgesproken dat het herstellen doe je thuis. Dus er wordt zoveel mogelijk gestimuleerd naar het thuisbegeleiden. Ik denk wel ook met een goed netwerk en een goede basis dat lukt. Maar 9 van de 10 keer is die basis niet goed. En is er meer nodig om goed te kunnen herstellen. Ja. En gelukkig heb je daar ondersteuning bij
zoals een beschermde woonvorm. Ja, daar gaan we het zo over hebben. Ja. En hoe staat de psychiatrie ervoor in Zeeuws-Vlaanderen, onze doelgroep? De cijfers weet ik niet exact. Daar focus ik me niet heel erg op. Ik focus me wel op hetgene wat er in mijn omgeving gebeurt. Dus voornamelijk nu Zeeuws-Vlaanderen, ja, Oostburg, dus het westen. Mijn collega's uit Terneuzen en Huls kunnen daar vast wel meer over vertellen. Maar hier in Oostburg zien we wel heel erg dat voorheen was het een heel grijs gebied. Werd daar altijd gesproken, maar ja, ook wij zien dat de doelgroep steeds jonger wordt. Verschillende ziektebeelden komen steeds meer aan bod. Want voorheen had je heel veel schizofrenie. En nu zie ik veel meer verschillende ziektebeelden, veel autisme, veel traumatische gebeurtenissen, wat ervoor zorgt dat mensen helaas bij Emergis of een andere instantie terechtkomen. Nou ja, ze hebben hulp nodig, dat is helaas. Maar ze krijgen de hulp, dat is natuurlijk fijn. Ja. Maar hoe ben je nou eigenlijk precies in de psychiatrie gerold? Hoe precies? Heb je een opleiding? Ja, ik heb de opleiding maatschappelijke zorg gedaan. Ja. In Terneuzen op de Scalda. En ik studeer momenteel nog. Ik doe management in de zorg op de Avans in Breda. Ja. En iedere donderdag heb ik les. Hartstikke goed. Het gaat nog niet van harte. Ik heb er een tijdje uitgelegen met de dubbele kaakoperatie. Mm-hmm. Maar ik krijg er de tijd en ruimte in om daarin verder te ontwikkelen. Ja. Dan stel ik voor dat we, tenzij je over de psychiatrie in het algemeen, niet over beschermd wonen in het bijzonder iets wilt naar voren brengen, dan gaan we over naar beschermd wonen. Ja. Laten we eerst naar een filmpje kijken dat gemaakt is door jouw voorganger Vivian Scharmin, die we ruim een jaar geleden in ons programma te gast hebben gehad. Klopt. En in dat filmpje kunnen we kijken naar beschermd wonen in Oostburg van Emergis. Ja. Nou, zoals je ziet is het hofje. Het is wel gedateerd. Het filmpje is ook niet, ik denk een goede 4-5 jaar oud. En we hebben wel onze aanpassingen gedaan, zoals het gras is wel weg. We hebben het wel gezellig. Ja, is een pleintje. Meer van deze tijd gemaakt. De straat, burgemeester Gratama. Ja. Gezamenlijke keuken. Lekker samen eten. Ja. Volgens mij is dit mijn huis geweest. Ja, dat klopt. Ja, je ziet het nadeel aan Ik heb er aan een ons jaar woonvorm. gewoond. Ja. Ja. Wat is het nadeel? Die trappen. Ja, split level. Klopt. Een halve verdieping omhoog, heen en weer. Ja. Nou, dan moet je mijn kamer zien. Die stond vol. Ja. Een woon-slaapkamer had ik ervan gemaakt. Nou, ja, ik snapte niet hoe je dat voor elkaar kreeg, nee. Ja, ik ben autist, hè, dus ik kan een beetje structureren en goed plannen. Voor jezelf, ja. Ik had het van tevoren getekend dat het erin paste. En het paste. En het paste. Ja, dat had ik je niet gegeven op de dag dat je aankwam. Je had niet gedacht? Nee. We zien er straks nog een fotootje van. Ja. Een stukje met 2 kasten. Maar beschermd wonen, wat houdt dat eigenlijk precies in? Nou, beschermd wonen is er voor mensen die het in hun eigen omgeving eigenlijk niet meer kunnen. Of die in de kliniek, langere tijd in de kliniek hebben gezeten en zo terug in de maatschappij willen komen. Want de meeste mensen die, zoals je in het filmpje zag, die daar wonen, die wonen daar vrijwillig. En lekker in een mooie, vind ik, buurt. Het mooie ervan vind ik dat het gewoon in een straat is met normale mensen. Ja. We willen toch participeren naar de samenleving en met de cliënten lekker naar de supermarkten.
naar Dichterbij het te ziekenhuis. lopen. Het is allemaal op loopafstand. Ja, ik heb het zelf nog niet echt meegemaakt door corona, maar voorheen deden we ook buurtfeesten, et cetera. En waarbij de buurt bij ons op locatie konden komen en zo gezellig konden zien van hé, wat doen jullie nou daadwerkelijk? En ja. Welke zorg krijgen bewoners bij beschermd wonen? Ja, dat verschilt. Per persoon? Ja, het is voornamelijk maatwerk. De ene persoon heeft heel veel ritme nodig, sturing nodig bij een dag- en nachtritme. Of ondersteuning nodig bij het plannen van een dag. Ondersteuning bij dagbesteding of echt werk. Een babbeltje maken. Financiële ondersteuning. Ja, het is heel divers. Ja. Oké. Dan hebben we ook nog van Emergus 2 andere woonlocaties in Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Kun je daar iets over vertellen? Want die zijn toch anders? Voor een deel althans, in de vorm. Ja, klopt. Nou, we hebben in totaal 3 beschermde woonvormen vanuit Emergus. We hebben dan BW Oostburg, Terneuzen en Hulst. Terneuzen focust zich voornamelijk op de jongeren. Er is ook 24/7 begeleiding, ondersteuning indien nodig. Ja, uit mijn hoofd gezegd zo'n ongeveer 16 slaapkamers. Ja, in Oostburg, het is wat meer afgelegen, maar ook daar groepswonen, 14 tot 16 slaapkamers. En in Hulst is wat groter, dus het is een driehoeksverhouding. 28, hè? 28 appartementen, Ja. grote appartementen. En wat ik heel graag zie is dat ze vanuit Hulst of Oostburg doorstromen naar een Hulst. En zo terug in de maatschappij groeien. En dan Ja. liefst op een eigen plekje, of een eigen woning. Ja. Nou hebben we bewoners privacy. Dus laten we mij als voorbeeld nemen en naar 2 foto's kijken. Van jouw BW in de sneeuw. Ja, Met het nieuwe plein. ja klopt. Dat is wel Hartstikke mooi, hè? mooi. Ja, bruikbaarder, gezelliger. Ja. En hier zie je links de 2 kasten die ik er nog in heb weten te zetten. Ja. Met de wasbak en het raam, het tweede raam. Want ik heb een raam voor gehad en een raam aan de zijkant. Ja, je had de luxe. Ik had absolute luxe, ja. Een zijraam erbij. Maar wat ik me afvroeg, je mag mij als voorbeeld nemen. Waar komen de bewoners vandaan en waar gaan ze naartoe? Of blijven ze? Nou, waar komen ze vandaan? Ja, bij jou ging dat heel snel. Ja, we kregen een aanmelding in de aanmeldbox. We hebben een gesprekje gehad. En ja, aan dan daarvan dachten wij dat jij een potentiële kandidaat was voor ons. Maar jij moest zelf de keuze maken of je het wel of niet zou zien zitten. En dat zag ik. En dat zag je zitten, ja. Ja. En waarom zag je het zitten? Het ging niet zo goed met mij voor ik beschermd woonde. Ik was vaak op de kliniek manisch. Ik ben manisch depressief. En sinds ik op de beschermd wonen woonde in Oostburg, ben ik tot rust gekomen. En ben ik ook nooit meer manisch geweest. En ging ik voor RTV Scheldemond als vrijwilliger werken. En dat vond ik ontzettend leuk. Dus ja, ik ging eigenlijk naar de toekomst toe. En het liet het verleden meer en meer achter mij. En die woonslaapkamer is een voorbeeld van hoe ik in elkaar zit. Dat ik graag met iemand van mijn huis of een ander huis met z'n tweeën op mijn woonslaapkamer wil zitten. Ik op het bed. En in de bureaustoel die ik dan tegenover een tafeltje zette, de gast. Ja. Ja. Ja, ik zit voor me weer. Ja. Maar je hebt mij een keer verteld, dat was ik vergeten, dat ik wel dromen had. Ja. Kan je Ik daar meer weet over ze vertellen? nog. Ja. Ik weet ze nog. Zelfstandig gaan wonen in Terneuzen. Ja. En ooit een camper. Ja. Nou, En? zelfstandig gaan wonen, nu ik 2 jaar in Hulst op een appartement woon waar ik naartoe doorgestroomd ben toen ik eraan toe was.
heb ik zelfstandig wonen als mogelijkheid en dan hoef ik niet meer beschermd te wonen en kan ik dus zelfstandig gaan wonen in Terneuzen over 3 tot 6 maanden. Ja. Maar en voor de camper moet ik 2 jaar sparen. Ja. Maar ook het zelfstandig wonen zal enigszins met ondersteuning met zijn. Begeleiding. Met begeleiding. Ja, om in de gaten te houden dat het goed gaat. Ja. Ja. En van daaruit is dan de volgende stap zonder begeleiding. Maar er zijn ook hele andere bewoners, denk ik, die ergens anders vandaan komen. Ja. En die misschien blijven of ergens anders naartoe doorstromen. Ik weet er nog wel. Ja, de oudere bewoners zijn doorgestroomd. De oudere bewoners zijn voornamelijk doorgestroomd naar verzorgingstehuizen. Ik heb wat jongeren binnengekregen vanuit de jeugdzorg. Wat personen die vanuit de klinieken zijn doorgestroomd naar mij toe. Omdat daar de behandeling stug liep en er iets geforceerd moest worden. Dus dan namen wij het risico van, zullen we dat proberen met deze meneer of mevrouw om toch een kans te geven. En soms is dat heel goed gaan, soms van minder. Maar de meeste, daar zetten we ons wel vol voor in, zodat het zo goed mogelijk gaat. Ja. En waar stromen ze naartoe uit? Hopelijk. Het is geen must, geloof ik, hè? Wat bedoel je precies? Nou, bij de jongeren dacht ik, is het zo dat in Terneuzen het streven is dat ze na 2 jaar zelfstandig kunnen wonen. Ja, klopt. Maar bij de andere BW's is dat geen must, dacht ik. Nee. Nou, als het erin zit, is dat mooi. Ja. Zit het er niet in, mogen ze blijven wonen. Ja, ik ben daar wat strenger in geworden in de jaren. Ik zeg niet dat je na 2 jaar op straat staat of iets in die richting. Maar ik wil wel dat bewoners goede doelen hebben. En op het moment dat we zien van, je staat al een tijdje stil, je hebt geen doelen meer, dan samen rond de tafel gaan en bespreken hoe komt het dat je nu stilstaat? Ja. Hoe komt het dat jij geen doelen meer behaalt? Ja. Misschien is er dan een andere mogelijkheid of een alternatief, een andere organisatie of een andere locatie zoals een Hulst, waarbij je wereld weer wat groter wordt. Ja. En je weer wat meer perspectief krijgt in het leven. Nou ja, het mooie is dat als je jong bent, dan heb je Terneuzen. En dan leer je in 2 jaar zelfstandig te wonen. Ben je niet zo jong meer, dan kan je in Oostburg in een groep leren weer tot rust te komen of doelen te halen. Ja. En heb je een appartement beschermd wonen in Hulst, dan heb je de combinatie van een beetje zelfstandig je eigen appartement, maar toch de begeleiding van beschermd wonen met je psychiatrische problemen of uitdagingen waar je dan samen aan werkt. Hebben de mensen die beschermd wonen ook nog het vakteam, heel ingewikkeld woord, of andere zorg van emergers, buiten de BW om? Of verschilt dat? Het verschilt immens. In de meeste gevallen is het wel zo dat er een vakt of ambulante zorg in zit. In de casus bedoel ik dan. Maar we zien de laatste tijd ook steeds meer dat dat heel erg vol zit of langere wachtlijsten zijn en waarbij de behandelaar, in dat geval de huisarts is. En ook dan proberen wij vanuit de beschermde woonvorm iemand te helpen, maar het staat heel erg los van elkaar, want wonen en behandeling is niet hetzelfde. Dus ik heb eigenlijk geluk gehad dat ik naast beschermd wonen nu 3 jaar en dan binnenkort zelfstandig in Zeeuws-Vlaanderen altijd ook het vakteam heb gehad. Flexible Active Community Treatment, dus gericht op in de samenleving functioneren. Ja. Ik heb altijd allebei gehad. Beschermd wonen begeleiding en begeleiding van gericht op het functioneren in de samenleving. Ja, geluk denk ik niet, want of het was je had het nodig. Ja. Maar ik denk wel dat de meeste cliënten die het is tegenwoordig, het is zo'n bizarre wereld aan het worden en overal zo'n wachtlijst, zo druk, zo complex aan het worden, dat het vaak wel nodig is dat er een ambulante behandeling in zit of een vakteam in zit. En ambulant betekent aan huis of?
voorheen had je de Jongestraat in Terneuzen, Ja. In Zeeuws-Vlaanderen. En tegenwoordig zit het in het ziekenhuis. Ja. En ambulant dan kan het zijn een SPV'er of een psychiater. Een sociaal-psychiatrisch verpleegkundige. Ja, klopt. Ja. En die zorgen dan samen voor dat je behandeling zo goed mogelijk verloopt. Als ik terugkijk, dan realiseer ik me dat ik veel zorg heb gehad en dat het ook nodig was. En dat het nu minder nodig is, omdat ik zo veel gegroeid ben en ervan geleerd heb. Ja. Ja, ik ben er heel blij mee. Ja, maar ook naast de behandeling, het wonen, heb je nog meer ondersteuning. Zoals een luisterlijn, zoals een lotgenotenlijn van Plus Minus, de vereniging Manisch Depressief Bipolair. Want ik moet wel eerlijk zeggen, ik ben kort geleden wel 2 maanden maniform geweest. Dat is een beetje manisch. Ja. Dat was nieuw voor mij. Ja. En hoe zag het eruit bij jou? Nou, dat was erg lekker, want ik was sneller dan normaal. Dan ik zelf normaal ben. Mm-hmm. Dus ik schreef 5 reps in een week, 3,5, 2,5, 1,5, 1. En nu haal ik de 1 niet eens, omdat mijn tempo nu normaal is. Ja. En jouw omgeving? Heeft er geen last van gehad. Nee. Omdat ik in 7 jaar tijd met vallen en opstaan geleerd heb pauzes en rust te nemen. Ook als ik als vrijwilliger voor RTV Scheldemond werk, neem ik pauzes en rust. Dat weet de coördinator wel, want dat zeg ik ook, ik maak even een wandeling. Ja, heel goed. Ja. Grenzen. Ja. En ja, misschien een switch, maar ook op het moment dat je x aantal jaar geleden manisch was. Ja. Hoe zag dat eruit bij jou? Dat weet ik zo goed niet meer, omdat als ik echt manisch was, dan nam ik nog geen pauzes en rust. En dan draaide ik behoorlijk door. Dan gaf ik te veel geld uit, dan ging het niet goed. Nee. Ja. Maar gelukkig heb je Gelukkig dat nu, is dat al lang geleden. nu goed onder de knie. Ik mis Kloetingen wel. Ja? Prachtige kliniek, paviljoen, groen, dierenpark, boomgaard, bos. Ga zo maar door. Mooie gebouwen. Ja. Ik heb nog de vraag of je nog iets toe te voegen hebt wat ik vergeten ben te vragen over psychiatrie en beschermd wonen. Ja. Iets toevoegen. Ja. Nee, een beetje kriebelhoest hoor. Ja. Nee, ik heb niet echt iets wat ik wil toevoegen, behalve dat ik heel blij ben dat ik er aan mag deelnemen. Het zit in een klein hoekje, het kan iedereen overkomen. Ja. En vroeger was het echt een taboe. Als je iets had, dan kon je er niks over zeggen. Ik denk voor een deel nog wel. Ja, maar het wordt steeds meer minder geaccepteerd in onze samenleving. En daar ben ik wel heel blij mee. Want ook het als is je minder kijkt eng, laten we het zo zeggen. Ja, ook als je kijkt Al naar de die tv. verschillende aandoeningen zijn minder eng dan ze vroeger waren. Omdat we er meer kennis over hebben. Vroeger dachten we echt, ik weet het nog van mijn moeder, dat ze dat zei. Ik laat me niet opnemen, want ik ben niet gek. Dus vroeger dachten we dat je gek was. En dat is niet meer. Nee. Het is allemaal opgedeeld. Ja. In verschillende ziektebeelden. Er is behoorlijk vooruitgang geboekt. Gelukkig wel. Dan heb ik nog een slotvraag, Urmelon. Kom maar op. Wat ga je doen als je klaar bent als teamcoach? Management geloof ik, want dat is je opleiding die je doet. Ja, maar de meeste dingen die ik nu leer, gebruik ik in de praktijk als teamcoach zijnde. Maar ja, 5 jaar geleden wist ik ook niet dat ik dit ging doen. Ik laat me meevaren met de wind. Voorlopig heb je nog werk genoeg. Ik heb voorlopig nog werk genoeg. Ja, ik haal er nog heel veel energie en passie uit, dus ik blijf er voorlopig Je kan nog even voort. Ja, zolang mijn baas tevreden is en mijn collega's tevreden zijn, de bewoners tevreden zijn, ga ik op deze manier hard door. Nou, laten we afspreken dat we elkaar in de gaten blijven houden. Lijkt me heel erg gezellig. Ja, dankjewel. Ja, jij bedankt. Dan ga ik naar de kijkers. Hartelijk dank. Ik hoop dat u het een fijne uitzending vond. En dat u volgende week weer kijkt, want dan zit hier een collega van mij met een andere gast. Graag tot dan.